zit immers te knutselen in de garage. Eens kijken of hij met ons wil kletsen. Goedemiddag. Aan het knutselen? Ja. Dat moet hè? Ja, dat weet ik niet. Moest dat gaan doen? Is er gaat kapot? Is er gaat kapot? Nee, dat is allemaal sloop krijg. Oh. Dus, En daar kunt je weer iets van maken? nee, dat gaat naar de dieselboer toe. En die maken er gewoon. Ah, Wordt gerecycled. en dat betekent voor ook weer een centje bij verdiensten. Ja, Oh, dus als je de hanger vol hebt, dan gaat je naar de Aldi-man. ja, die is net leeg gemaakt, dus Oh, dus je hebt al gecashed vandaag. ja. En wie lang doet je dat al? Vandaag mijn 12e jaar. Dus, Zit je al in het Aldi-er? ja, dat is hobby hè. En wat heb je er neven gedaan? Ik heb altijd in een magazienstellingbouw gezeten. Oké. Op een boetedienst. Oh, Dus in gans Benelux heb ik gezeten. dus je ziet gewend om ook boete in weer en wind. Niet in weer en wind, maar wel in kei. Oh, Dus bepaalde dingen door, had ze eigenlijk een dikke jas nodig, want dan was het min 55. Dus een certificaat dat het is. oh dat worden magazijnstellingen in een diepvries. In een snelvriescel. Ik vroeg me altijd af wie mensen dat, wie een lichaam door mij om kan gaan. Want de geest van een normale temperatuur naar, wat je zegt, echt min 55. De gas, gewone temperatuur, het is een keulcel Ja? en dan gaan ze de diepvries in. Maar dan moest er maar 20 minuten in blijven. Want er zit geen zuurstof in. Heeft ze dan, Nee, er kan niks, dus net een mummie, alleen voor de kei. Je kan niet met handschoen werken, want er moet schroeven, boten en moeren aandrijven. Dus dat gaat allemaal niet. Dus ik moest gewoon met bloed aan werken. bij min 55? Ja. Ja, nu hebben ze van die dunne handschoen, dus, maar er krijg ook keivingers in. En als ze keivingers krijg ze keitenen en dan is het gaanskaart. Dus dan is het einde verhaal, dan kan ze weer naar boete lopen. Maar dan kunnen ze nog 20 minuten, kunnen ze toch echt helemaal tot op het bot veroorzaakt. Kunnen ze dan Nou, toch... dat valt wel mee. Ja? Omdat ze terugkomt in een keulcel, moet ze door over van de tijd blijven en dan kan ze... Maar de meesten, dan mogen ze niet te veel drinken. Want? Dan krijgen ze nog keier. Echt hoor. Ja. Dan kan ze wel koffie drinken of thee, maar dan krijgen ze dan echt kaart. Dus, Ik heb altijd gehoord, veel drinken is goed, maar in dit geval dus beter niet. nee, waarom komt er heel veel alcoholisten naar de haaien? Alcohol is niet goed voor vorst. Er wordt wel ijsbanen met gemaakt, maar als ze dat drinkt en dan drinkt ze te veel, dan gaan ze ook op. Dus, Ja, dat heb ik wel eens gehoord inderdaad, dat ze door waarschuwen, ja. En wie lang heb je dat werk gedaan? ik heb dat 41 jaar gedaan, net geen 41 jaar gedaan. Altijd voor dezelfde baas? Ja. Wauw. Oh, daar had ik wel eens een keer met een camera met ook mee willen gaan. Wie dat dan giet? Dat heeft er alleen gedaan, ja, maar die leeft niet meer. Fotografie op een ruiver, dat is gedaan. Om een videoopname te maken. Want daar hadden we gelukkig geen diepvries. Dus, Maar ging die man zijn apparatuur, kost die apparatuur dat wel aan? daar hadden we geen diepvries, hadden we gewoon een magazine. Dan gaat dat wel. Okay. Diepvries gaat dat niet, want besluit ik directe dingen. Maar wat bewaart ze in godsnaam bij min 55 graden? Een snelvriescel. Oh. Bijvoorbeeld groentes die vers zien en heel snel ingevroren Vlees. wordt. Vlees. Vlees. Hoofdzakelijk vlees. Okay. Dat heel snel ingevroren moet worden. En dan is dat optimaal. Alleen om erin te werken, dat is niet optimaal. Dus, En
Wie zocht dit? Want je zegt van, dan ging ze van gewoon de koelcel in en dan de vriescel in. Ja. Dan weer de koelcel in en dan weer nog warm. Ja. Wie deed je dat op een dag? Ja, het allemaal goed. Ik heb iedere 20 minuten dat ze een boete moesten. Dus, Is dat dan 20? nee, Nee? keurt zelf is maar heel even in. Oké. Dus het is gewoon om even op temperatuur terug te komen op temperatuur en dan, want anders krijg je een klap. Het is precies hetzelfde als toen in de winkel was en dus de airco aan. Ja. Dan komt staan naar boete toe. Ja, dat is ook verschil van dag en nacht en dat is daar dan ook. Heb je er ooit iets van gemerkt aan bijwerkingen of zo? Echt niet. Nee? Ik ben nu 73, dus anders had ik dat wel gemerkt. Nou, en ik zie dat met de fijne motoriek is nog niks, want met die schroefjes en zo, dat doet je nog allemaal soepeltjes. Ja, alleen met één vinger ga je het niet. Maar had dat iets met die keil te maken? Nee, dat heeft met een batteriezoongeval te maken. Oké. Dus, maar verder gaat alles goed nog. Oké. Dus, En dat bedrijfsongeval, wat is er toen gebeurd? er zijn 2 ijzers op mijn vinger gevallen. Dan is de nagel is eraf geweest tot op het bord. Dus ik was het bord gewoon zijn. En daarna kan ik alleen de vinger nog maar zo. Ik kan hem met behulp van anderen, kan ik hem wel buigen, maar zo, door mezelf kreeg ik hem niet meer verder zo. En je ziet rechtshandig, Ja, ik ben rechtshandig, ja. maar dat beperkt toch? Nee, Niet echt? want ik kan ook zo schroeven vastrijden. Ja. En er zit weer een fijn negoken op, zoek ik. Ja, alleen scheef. Oké. Is smaller dan Schoonheidsfoutje. de andere. Maar goed dat er nog een op zit. Ik vind dat, nogmaals, ik vind dat over interessante banen gesproken, beroepen gesproken. Ik kan me voorstellen dat ze er niet met 100 man tegelijk binnen is. Nee, dat is met een ploeg van 4 man. Met 5 man. 3 of 5 man. Maar kind ze nog een beetje met elkaar proten dan? Of, Gemakkelijk. Gemakkelijk. Dus op elkaar ingewerkt. Dus is vaste medewerkers bieden. Het is altijd een vaste ploeg. En de helzen elkaar ook in de gaten natuurlijk. Ja, dat zeker. Vroeger moesten ze in de stellingen klimmen. En op vandaag mogen ze dat niet meer, maar ze alles met hoogwerkers doen. Aha. Dus, En wie lang zit je er nou uit? ik ben nu, kijk, het is nu november, ik ben nu 7,5 jaar thuis. Was dat moeilijk om te stoppen? Nee, Niet? ga niet. Ga niet. Want? Omdat je toch gezien had. Oké. Ja, 41 maar jaar. dat er rijden wat beter niet op televisie kan komen. Oké. Nou, bij ons of ze nooit is. Kent je het programma trouwens? Ja, goed. Onderweg, ja. Dan kijk je daar genoeg naar dus. Bij ons of ze niks te vertellen was en ik wie Nee. wils. Maar het was dus geen moeilijke overgang. Nee, ga niet. En het ijzer heb je er altijd bij gedaan. Altijd. Maar de Chris natuurlijk wel in één keer een hele hoop vrije tijd erbij. Daar is er nog niet te weinig met. Ja, serieus? Ja. Daar is er nog niet te weinig met. Wat doet je nog meer dan? Behalve... Hoofdzakelijk dit. En Ja? dan de vrouw helpen met poetsen dan. Die heeft 2 poetsplaatsen in Venlo. En daar mogen van de baas mogen gaan er met helpen. Dus, en dat is morgens vroeg. Van 5 tot 9. Dus Van 5 tot ik 9. ben om 4 uur 's morgens op. En waar is de vrouw nou? Die is nog Die in is toes. poetsen? Ja, die is toes. toes. Dat zijn 3-4 uurtjes wat hij moet poetsen en dan gaat hij wel mee gaan we naar huis toe. Dus, en dan nog even bier naar hond. Dit moet toch op het tijd doet. Je ziet 73, hè? Ja. Ja, de mug ze eigenlijk... Jawel, de mug ze aan een vrouw nooit vragen wie altijd ze is, maar aan de man van de vrouw mug ze het wel vragen. Ja. Wie oud is die? 60. 60. Want ik doe van, ja, werkt ze dan nog? Maar wie lang kent je elkaar? Ze zijn 41 jaar getrouwd en kennen elkaar 43 jaar. Oeh! Dus dan worden ze 17, zoiets? 16, 17? Net 17. En jij wordt een stuk ouder. 32. En waar kwam je elkaar tegen? In een discotheek in Duitsland. Ah. Dus. Bestaat die nog? Nee, jammer genoeg niet. Dan mogen we de naam nemen. Wie hoort die? Wijze Mulen De Wijze Mule. in Bracht. Ah ja, dat is van Heehoed. Was dat De witte natuurlijk maar steen over. En, een katsensprong, ja. ja. Oké. En- Ja, dan moesten we wel altijd over tegelen of over zwamen omrijden. Ja, Want toen mocht er hier niet over. ook niet met de fiets? Dat Nee, wel, niet. met de fiets wel. Maar verder ook niet. Dus, Dat wordt dan misschien net wat te wied om te fietsen.
Nee, Zeker de het terugweg. zijn 8 kilometer. Gewoon alleen maar zo kijken voor welverkers. Dus die niet omrenden. Ja, Of rijden. ja. Dus. Ja, ik ken het gebied goed, dus prachtig. Maar waarom, tot slot, waarom zeg je jammer dat de discotheek er niet meer, want je ziet 73 hè? Ja, er waren nog geen aan de creëer gegaan. Serieus? Ja, zeker. Ik ben jarenlang in Vroenhoven gekomen. Toen was ik 45, toen kwam ik nog in Vroenhoven. Ja. Dat is gewoon... en ik heb zelf 12,5 jaar in een discotheek gewerkt. Dus dat is al heel gemakkelijk. Okay. Nee, gewoon ook neven, bier als hobby. Dus, Geweldig. ja. Was leuk om nog even te ontmoeten. Ja. Had je dat ooit gedaan, zo van, want je kijkt het programma regelmatig van, ik kom er zelf Ik misschien zo ook. net de auto, ik denk, moest er niet nog voorbij ageren, maar laat ze me toch te pakken. Ja.